Goeiejoen, dit is Bient van Woensdag 24 februari. Miljoen de dream van Friesland van vitaliteitscoach Leon Leenburg. Margreet van der Zee van Museum Joure die vertelt hoe het kind dat de Frieske stutstikklok, de staartklok, haast niet meer wurg is. En Pasquinel Kolk, hij is de jongste meester-gastheer van ons land. En kamers, hoe duur zijn die hier ongeveer? Variërend, beginnend op 280 en eindigend op 15.000 euro. 15.000 euro per nacht? Ja. Ja, Pasquinel, dit is op Dien Wurk. Ja. Het Okura Hotel in Amsterdam. Zo'n kamer van 15.000 euro per nacht. Sliep je dan in een gouden bed? Nee, dat niet, maar wel in een hele grote. Het is een van de grootste suites van Europa. Het is 500 vierkante meter en je hebt ook 2 verdiepingen bijna tot je beschikking. Zo. Dus het is echt wel luxe. Ja, en die taak is dan om het de gasten zo mooi mogelijk te maken zien? Vooral bij mij, ja. Als ze boven bij mij komen dineren, zeker. Het is ook een teamprestatie vanuit het hele hotel om te zorgen dat de gasten daar niks ontbreekt. En dat mag ook natuurlijk, hè, voor dat geld. Ja, nou, en dat wil ik wel verwachten voor een meester-gastheer. Dadelijks meer daarover en wat die titel dan in correct inhoudt. Ja, een Frieske stutstikklok die bracht in de goeie tijd wel zo'n 1000 euro op. En nou hij al geluk had zo'n ding voor een paar 100 euro kwijt kunnen. Het gaat min met de antiekhandel. Margreet van der Zee van Museum Joure, welkom. Ja, hoe kan dat die klokken net meer wurg binnen? Nou, ik denk dat de grootste oorzaak is dat het absoluut niet meer in uw interieur past. En dat is eigenlijk wel heel jammer, want uiteindelijk antiek is wel heel mooi. En het jouwt wel de warmte in interieurs. Maar ja, als nou is dat in Joure alleen al in totaal 215.000 klokken maken binnen, Friese klokken. Dan kan je dan binder ik er nog een heel soort op een wraad. En ja. Want ergens een soort van binnen, dan worden ze vanzelfs minder wurg. Ja. Als ze heel zeldzaam binnen, dan. Maar ja, als ze zeldzaam binnen, maar ze passen net in het interieur, dan maakt het ik nog niet uit vanzelf. Nee. En het is natuurlijk, ik zei van, er zijn klokken die echt in de massa maken worden, of binnen. En klokken die met speciale mechaniekjes of gewoon prachtig handvaardig iets eisen en gewoon heel mooi maken binnen. En die klokken, die worden wel steeds duurder, hè? Ja, dus het is niet, het geldt dus niet voor alle klokken. bij het grofvel smieten. Niet alle nee, absoluut niet. Nee. Neem je in het museum er wat van deze ontwikkeling? Ja, we krijgen best wel een soort oorbeer. Want oors is wie het net een Friese klok jongt ergens in het interieur. In de familie. Ik niet meer, maar familie wel. Ja, precies. Ja, nee. Het was vaak als huwelijkscadeau, jont, in de boerenfamilies. Dus en vaak gaat het zo'n erfstuk van baan op baan. Maar ik geloof dat er nou een generatie is die zegt van, ja, wat moet ik er maar? Want het past inderdaad net in mijn interieur. En nou, dat zijn wel klokken die wij onderbinnen krijgen. En wij zullen er heel serieus naar van, is het een klok die het inderdaad in de bloeitijd maken is en ben een heel soort van binnen. Komt er wel eens een pronkstik binnen dan? Ja, we hebben zeker wel pronkstikken en ik wil, er zijn natuurlijk verzamelaars die prachtige klokken hebben en die er verstand van hebben. En is het van de juiste klokkenmaker, ja, dan wil je ze graag hebben. Ja, en ieder in goede staat natuurlijk. Ja, dat is heel belangrijk, want de klok is daar vaak gerestaureerd. Ja. Dus dat is heel belangrijk. Je hebt een heel soort klokken. Jij in mijn naam, die laat je nou nog even onder tafel. Misschien kunnen we er even bij, Helly. Dat is net een Frieske stutstikklok. Nee, dit is een stoelklok en het is ik net een antieke, want ja, dan zie ik je deze net zo eventjes. Mijn naam. Dit is een stoelklok en dat is natuurlijk de voorloper van de staartklok. De Varinne. Ja. En uiteindelijk die klokken hebben natuurlijk een hele ontwikkeling maken. Hè? Dus tijd in huis, dat is natuurlijk relatief nij. Want voor hen hier is de klok op het toer, dat weer die tijdmeter. En toen de klok in huis kwam, werd het natuurlijk mooi dat er een beetje liek aan. En de staartklok, die weer nauwkeurig als de stutklok. De stoelklok. Ja. En wat maakt het zo'n Frieske klok nou zo speciaal? Nou, als het just, er ben eigenlijk een heel soort ambachtslieden mee bezig. Zowel de uurwerk maken om die tandwielen te doen. Maar die tandwielen willen we maken door de gieljetter, de kopergieter. En natuurlijk heeft de klokkenskilder. Vaak zit er een houtsnijer nog bij. En de kastenmaker. Dus het zijn eigenlijk fjouwe ambachten die gewoon. Ja, we sjuggen hier beelden van. Dat schilderwerk, dat is echt alles wat maar de hand maken dus. Ja. En vroeger is natuurlijk nou dat de tandwielen, ik echt mooi een radefreesmachine,
tosje voor tosje uitzagen we, uitvreesd we. En nou is dat natuurlijk computerstuurd en dat we het automatisch oorleveren. Maar daarom die ontwikkeling in de klokken. En toen wilden ze al innovatief. En uiteindelijk just nou ik een verhoring dat de klokkenmakers, ik zie je nou mogelijkheden dat het wel in het interieur past. Dat die kost van oren houtsoort maken is. Ja. Of dat is niet houtbruikst, maar glas of orenmateriaal. Om toch dat mechanische uurwerk mooi te maken. Dus dan zoals je het boetenwerk is maar afhellen kennen van deze klok. En dan kist het binnenwerk nog opbloeken, maar dan kist het misschien wel weer in een modern interieur. Waarom zou je dat niet kennen? We hebben toch vroeger de meubeltjes wietverven nog net. En nog heel tien toch? Dat is en nog heel tien, ja. Dus dat het team, dus waarom niet? En ik denk zeker dat over 50 jaar dat best wel weer trots wezen kenst op een antiek stik. Dus ik geloof wel weer dat een aantal antieke stikken zeker hun waarde behouden. We moeten alleen wachten. En hij er nog zelfs net meer in, dan kunnen we zelfs naar Museum Jouren om ze al hier te bezinnen. Je doet nog volle meer. Het is variësvakantie. Hebben nog leuke activiteiten? Ja, we hebben een leuke activiteit. De ben maaien tot het hele museum heen. Koffiemelen, theepoetsjes maaien en zelf een high tea maaien. Dus ik scones bakken en ik putje bedrukken werd die inmutten bij de drukkerij. Touwknopen zelf en nog het boord van het skip, wat maken we het? Dat mooi hammeren, mooi de ponsen en de hammers. Nou, genoeg om te doen. Morgen, Thomas, die vreed, sneun, aaieriepen? Ja, Thomas en vreed van 10 tot 4 nog. Okay. Ja. Margreet van der Zee, dank u wel. Graag gedaan. Ja, aanste sjoggen we hoe het nou 14 jaar later met het dreamteam van de Groiden gaat. Maar eerst zullen we weer even dreamen van Friesland. Ja, Leon Leenburg, door werkt als personal coach, personal trainer, kunnen we ook wel zeggen, in Amsterdam. Maar als Kofkelien wist waarom naar Friesland kwam, naar die betterplak Ljouwert, met een missie. Ja. Een droom van Friesland. Ja, mijn droom van Friesland is Friesland vitaler maken. Friesland vitaler maken? Ja. Wat houdt dat in? Ja, vitaal, of het woord vitaliteit, hè? Een vitaliteitscoach, personal trainer, is dat je, wij zeggen dan dat je het maximale uit het leven zou kunnen gaan halen. Door middel van goed slapen, goed bewegen, goed eten, liefde, dat soort zaken eigenlijk. Het klinkt vrij simpel. Ja, alleen dat wordt niet altijd gedaan. Heel veel mensen die denken dat het bewegen is wel belangrijk. Alleen dat ze alleen maar focussen op het bewegen. Mm-hmm. Het slaapkwaliteit is dan weer heel belangrijk. Hè. Je kan nog wel heel veel gaan bewegen, maar als het slaapkwaliteit niet goed is, dan herstel je gewoon minder. En dan ben je minder vitaal eigenlijk. Voeding is natuurlijk super belangrijk. We proberen natuurlijk wel goed te eten, maar dat lukt ook niet altijd. Dus ja, er zijn best wel veel dingen die bij elkaar moeten komen om de vitaliteit hoog te houden. Ja, nou, Do leeft zelf wel aardig vitaal. Ja. We hebben er even een filmpje van maken. Dat kunnen we even zien. Het ziet er wel vrij relaxed uit, ik. Ja. Binnen wij in Friesland net vitaal? Dat weet ik niet. Het is die droom om een vitale Friesland te krijgen. Dus dan denk ik, misschien viesstand op dit stuit dat we dat net binnen. Nou, wat ik dus heel veel zie in mijn vak als vitaliteitscoach, personal trainer, is dat, wat ik al zei, dat mensen veel denken dat je heel veel moet bewegen om vitaal te worden. Maar dat is toch ik wel zelf? Nou ja, je moet wel bewegen, maar je hoeft niet extreem veel te bewegen. Maar je moet wel goed slapen. Hè. De slaapkwaliteit is altijd nog het belangrijkste eigenlijk
van vitaliteit. Maar als mensen nou net goed sliepen kunnen, wat kiezen er dan wel? Ja, er zijn een aantal manieren om de slaapkwaliteit te verbeteren. Dat is een ademhalingstechniek. Dus als jullie even mee willen doen, dan... Oh, nou, kom maar op. Ja. Wat moeten we het wel? Ja, nou, het begint eigenlijk dat je rustig 2 seconden moet gaan inademen. En dat doe je eigenlijk door middel van je neus rustig in gaan ademen. Dat mag je wel even proberen. Dat doe je ongeveer 2 seconden. Nou. Ja, 2 seconden. Ja, en de schouders ontspannen houden. En dan probeer je 4 seconden eigenlijk heel rustig uit te blazen. Door middel van je mond, ja. En dat kun je 5 keer herhalen. Dan wordt eigenlijk het centraal zenuwstelsel wordt eigenlijk een beetje gekalmeerd. Dus als je een hele drukke dag hebt gehad, is dit een techniek om tot rust te komen, eigenlijk. Werkt het? Het is iets waar je aan moet wennen, denk ik. Ja. Je voelt je hart in één keer wat meer kloppen in één keer? Of Ja, je bent er bewust van in één keer? Ja, Dus nou het is ja, iets- je hart krijgt zuurstof, dus dat is op zich wel een logische reactie dat die wat sneller gaat kloppen. Dat kun je doen. Dat gebruik ik zelf ook vaak als ik een beetje moe ben van trainen en dat soort dingen, om mijn ademhalingstechnieken toe te passen. En dat keer dus ik dan vlak voordat je sliepen gaat, Ja, dat je wat relaxter wordt. Ja, en wat ik ook vaak hoor is dat mensen veel op telefoons kijken. Of tv kijken in bed, of iPads en dat soort dingen gebruiken. Heel herkenbaar. Ja, en dat... Net wel? Nee, ik zou zeggen niet. Nee, omdat er eigenlijk blauw licht in zit. En dat reset eigenlijk de slaapmodus van je lichaam. Dus dat je elke keer als je dat blauw licht ziet, dan word je eigenlijk weer gereset om wakker te worden. Dus dat is niet echt heel handig. Ja, dus dat is eigenlijk wel een tip om zeker niet meer te gaan doen. Gewoon je telefoon beneden laten. Of als je hem gebruikt als wekker, gewoon alles uitschakelen, alle applicaties, flight modus inzetten en dan gewoon alleen maar gebruiken als wekker. Ja. Dat is wel even een omschakeling, denk ik, van heel soort mensen. Ja, omdat je bent een beetje gewend om snel die berichtjes te lezen en Even dat soort Facebook dingen. checken, de Twitter nog even checken. Dat is niet echt heel handig. Nee. Voor het slaapkwaliteit niet. Nou is die dream dus om een vitale Friesland te krijgen. Hoe is dan nou alle Friesen bewegen om, bij gelijks is het wel voorbeelden dat ze dat dagelijks toepassen? Ja, het begint natuurlijk met willen. Met openstaan voor veranderingen. We doen alles, of bijna alles, op geautomatiseerd gedrag. Dus dat je het niet zo snel door hebt dat je op je telefoon kijkt, 's avonds, dat soort dingen. Dus ik denk dat de eerste stap is ook wel gewoon even terugschakelen, een stapje terug doen. Een beetje nadenken van, oké, ik ga slapen, dus de slaapkamer is alleen maar voor slapen. En dat je daar eens mee begint. Ja. Nou, goede tips in elk geval. Dan kunnen we Joen al maar beginnen. Misschien kunnen we het toepassen. Ja? Nou, goede tips. Een soort succes met de dream te verwezenlijken. Dankjewel. Leon Lemburg, dank u wel. De F-pupillen van Jester Littens, jonge voetballertjes van een Iro 6, die waren in 2011 zuiver bekende Friezen, doet wij ze alle weken volgen. En we zochten het dreamteam van de Gruiden 14 jaar later op nij op. Als je nou naar Jester dan wel eens dat mensen zeiden van, wie is er ooit op televisie of zo? Dat is wel gewoon grappig. Ja, ik zeg het bijna elke keer wel even weer om. Elke keer? Bijna wel, ja. Ja, ik wil dan toch nog even in de spotlight zetten, dus dan denk je er altijd nog wel even om, ja. Dat wie de dag zelf, toen zeiden ze van, ze komen hier thuis ik de film in. En waar zou dat? Mijn huid. Is het net hier stil dat je hem er binnen. Dus dan, dat is gewoon een eigen ding. Dus dat, de chair, wie is de vorige keer, dus dan was het al vaak aan herinnerd. En elke keer dat het op Omroep Friesland is, dan
kreeg ik of mijn beppe, die zei het weer even van best wel op televisie. Of we worden bekend. En dan, dan juist vaak het Wutsie Vieslak juist toch wel even langskomen. Ja. Vroeger mocht ze net schelden, hè, van die mem. Je moest 50 cent in een bekertje doen. Een boete? Ja, een boete. Ja. Nou, dan leest het wel aan, ja. Maar Vieslak, dat komt misschien nog krek door de beugel? Nou, dat misschien krek. En vooral omdat het op televisie kwam, dan moesten ze er wel om uitzien. Ja. Ik denk dat wij nog goed te maken hebben ten opzichte van vorige week. En de voetballers nog altijd? Ja, bij het eerste. Maar dan is de enige eigenlijk dus van de F-strijen, van het dreamteam van de Grijpen, dat echt tropbrutsen is in het eerste van Jesse Lippens. Ja, zo is het wel stellen, ja. En morgen zelfs weer een nieuwe aflevering van het Dreamteam. En de filmpjes die ben ik weer om te vinden op uw Facebook-site. Ja, hij wie alles de jongste maître van Nederland en nu is hij de jongste meester gastheer van ons land. En die titel die is met recht te krijgen, maar de 34-jarige Pasquinel Kolk die had die titel kregen. En wat had het aan zien, die titel? Meester gastheer, het klinkt wel heel chic. Is het ook. Ja. Het is een hele eer natuurlijk. Wat houdt het in? Het is iets wat staat voor vakbekwaamheid op alle onderdelen wat de horeca in principe zou kunnen, wat de horeca biedt. Of het nou over eten gaat, of over wijnen, of over begeleiden van mensen, personeel, alles. Alles wordt getoetst. En er zijn echt maar 40 mensen in Nederland die titel krijgen. Ja. En komt dat omdat de kwaliteit hier in Nederland haast het is, of omdat het echt zadreig is om die titel te krijgen? Een beetje beide, Ja. om heel eerlijk te zijn. Het is en de kwaliteit en het is heel moeilijk om hem te krijgen. Ja. Want het is niet zomaar iets. Je moet 10 jaar lang minimaal op topniveau. Zie je niet lang. 10 jaar lang op topniveau, minimaal. En je moet voldoen aan allemaal diploma's. Ja, en nu ben je al 34, Ja. dus op 24-jarige leeftijd is dit hele traject al begonnen. Ja, sterker nog, ik was al jonger dat ik dit wilde. En toen mocht het nog niet, omdat ik de ervaring nog niet had. En eindelijk heb ik hem. Ja, nou heb ik hem, want de titel dat is natuurlijk het mooiste, maar je hebt een hele mooie medaille. Wat is het? Een erepenning? Het is een ere. Mag ik hem even vasthouden? Zeker. Ja, wat is Het is de medaille die je hoort te dragen voor alle speciale evenementen. Dus wat te maken heeft met de horeca en waarvoor je gevraagd wordt. Dus dat kunnen wedstrijden zijn, dat kunnen inauguraties zijn, kan van alles zijn. Ja, waarom is het zo wichtig voor tijdens die titelkriegers? Ja, ik keek vroeger heel erg op naar... ik deed op hele jonge leeftijd al mee aan wedstrijden. Ik heb ook heel veel mensen begeleid in wedstrijden op nationaal niveau, maar ook internationaal niveau. Zoals Euroskills, WorldSkills. Altijd mensen trainen, van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Echt heel veel. En ik mocht eigenlijk nooit naar de finales. Ik mocht nooit de finales jureren. En dat was weggelegd voor de meesters. Dus ik keek enorm op naar die mannen en dames. En ik wist toen al dat ik dacht van dit wil ik ook. Dat wil ik ook. Nou, dat is die slag. En dan werken ze nou in het Okura Hotel in Amsterdam. Even zien hoe dat eruit ziet. Je kijkt over de binnenstad van Amsterdam. Ja, het is gewoon... Waar heb je zo'n uitzicht? Nergens. De gemiddelde besteding bij ons in gast is bijna €220 gemiddeld per gast. Questions, Kegel? Nothing? Goedemiddag. En kamers, hoe duur zijn die hier ongeveer? Variërend, beginnend op 280 en eindigend op €15.000. €15.000 per nacht. Nacht? Ja. Die kamer wil ik even zien straks. Daar gaan we mijn best voor doen, dat zal ik je laten zien dan. Dit is mijn team. Dus zoals ik al vertelde, we hebben verschillende soorten collega's. We hebben Japanse collega's. Takura, say hello.
Ik denk niet dat ze bang voor me zijn. Ze weten dat ik heel vrij streng kan zijn. Ik ben rechtlijnig, heel erg open toegankelijk, dus ze komen ook voor alles naar me toe. Maar ze weten dat ik heel kritisch ben. Dus ze weten echt wel van oké, als de tafel niet goed staat of hij is niet goed gestreken of het logo staat er niet goed in, dan weten ze dat te horen krijgen. Vroeger zei ik altijd van ik wil mijn eigen restaurant, ik wil een klein hotelletje op gaan zetten en dat helemaal zelf gaan runnen. Door ambitie, maar ook vooral door omstandigheden zoals hier, dat je continu de kans krijgt om je te verbeteren. Zit ik hier alweer 8 jaar en nogmaals met veel plezier. Ja, maar dat is de enige die er is dus. Ja, ik moet even kijken. We hebben bijna 650 wijnen op de kaart staan. Het is de grootste suite van de Benelux, het is 500 vierkante meter. Die is helemaal gebouwd, daar hebben ze 23 kamers voor opgeofferd. En daar hebben ze 1 kamer van gemaakt. Wie slaapt daar dan? Beroemdheden, ik mag geen namen noemen, maar het zijn echt alle beroemdheden, mensen met misschien wel iets te veel geld, maar die veel allure hebben en die ruimte willen. Er zit een bioscoop in, je kunt er sporten, je hebt 2 badkamers, alles zit erin. In Nederland is het absoluut het hoogste segment. Het hoogste segment, letterlijk en figuurlijk kun je haar zussen. Maar om even helemaal naar het begin waarom te gaan. Het is begonnen in een patatzaak op het Ameland. Ja, geboren en getogen op Ameland. Ja. En, er was een frietent, een ijskoottent eigenlijk. Een combinatie van beide. En ik mocht ijsjes stappen op hele jonge leeftijd. En mijn broer werkte toen in de frietent. En toen, zo is het eigenlijk gaan rollen. En vanuit die achterliggende gedachte met mensen bezig zijn. Altijd het contact naar gasten toe. Heeft dit tot dit geresulteerd. Ja, dus, wie dat dan zelf, dat is toch dus van ik ben je goed in of zeggen oormeesken dat ik? Toen wist ik het nog niet. Het is een beetje gekomen toen ik op Ameland ging werken bij Klein Vaarwater, waar ook een zus werkte toen. En daar mocht ik toen in een bepaalde ouderenavond toen werken. En daar zag ik wel dat ik heel veel plezier in had aan continu gastencontact, maar ook gewoon gezelligheid eigenlijk. Ja. En nou dus echt top of the bill. Ja. Wat was dan nog? De zit nou in het Okura Hotel, maar is dat voor jij de top of is er nog meer? Ik weet het niet. Dit was voor mij echt een ultieme droom. Er zijn altijd dromen. Ik werk in een van de mooiste zaken. Misschien ook wel echt een van de allerluxste zaken. In Nederland. Wat is zo grut? Ja, nou dan wordt het buitenland. Als ik nog steeds de droom heb. Dan wat is nou een tophotel in Boetenland zoals Dem wat ik hinnen? Er zijn er wel meerdere. Iedereen wil die hebben, dus meester. Dan zijn er meerdere, maar ik heb altijd al de droom uitgesproken om eens een keer naar Hongkong te gaan. En dat is van Mandarin Oriental. Dus, maar goed, Okura zelf heeft zulke waanzinnige hotels nu gebouwd. En die zijn nu echt bezig om misschien wel dat te evenaren of te verbeteren. Dus ik denk dat Okura misschien mij ook wel die kansen gaat bieden. Ja. Twijfel ik niet eens aan. Nou, we zullen het al wachten. In elk geval een heel soort succes nog met al het werk was het wansist. Ja, en dit wie het alweer van Joert. Bient is er zelfs morgen weer en dan is Rein Munniksma te gast. Hij wil dat de koloniën van weldadigheid op de UNESCO-list van Werelderfgoed komen te staan. En een van die koloniën die luidt voor een stikje in Friesland. Van nou een hele noffelijke joen. Weet je nog hoe we de vorige keer in deze jongen spelen, hè? Ja, alle knulfelen. Dat is wel een heel soort, hè?